Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat alle kandidaten door de screening zijn. Dat zei formateur Chester Peterson gisteren, toen hij zijn werkzaamheden als formateur voor het kabinet PiSAS 3 heeft afgerond. Nadat hij zijn finale verslag aan de gouverneur heeft gegeven, gaf hij een persconferentie voor de deur van Fort Amsterdam. En daarin zei hij dat hij inderdaad zijn eindrapport had ingeleverd. En eerder had hij al 2 tussentijdsrapporten aangegeven. Maar volgens formateur Peterson zijn alle kandidaten die hij heeft voorgedragen met succes door de screening gekomen. En dat betekent dat de nieuwe regering geïnstalleerd kan worden. Op de vraag of het allemaal erg lang duurde, zei hij dat hij half april de formatieopdracht kreeg. De periode tot nu toe is volgens hem heel redelijk, namelijk 6 weken. Zoals bekend bestaat het kabinet PiSAS uit slechts 1 partij, de MFK. En alle 8 aangestelde kandidaat-ministers, of de mensen die kandidaat zijn gesteld om minister te worden, zijn dus door de screening heen. Fractieleider van de MFK feliciteert alle 8 toekomstige ministers. David Severina, de nieuwe leider van de MFK-fractie, heeft gisteravond een persbericht verstuurd waarin hij alle 8 kandidaten die de partij heeft voorgedragen om minister te worden in het kabinet PiSAS 3 feliciteert. Ze zijn door de screening gekomen en hij geeft aan dat de beëdiging nu snel kan plaatsvinden. Hij wenst het nieuwe kabinet in zijn brief heel veel sterkte en wijsheid toe voor de belangrijke onderwerpen die ze aan moeten pakken. Volgens Severina heeft Curaçao leiders nodig die het landsbelang boven hun persoonlijke belang stellen. Nederlandse kabinet gevallen. PVV-leider Geert Wilders stort Den Haag in chaos, tenminste. Dat melden de media vandaag in Nederland. De leider van de PVV heeft de stekker uit de coalitie getrokken. En nu is er chaos en onzekerheid in Nederland. De fracties van de VVD, NSC en BBB houden spoedberaad. En Wilders heeft de stekker eruit getrokken omdat hij een strenger asielbeleid wilde afdwingen. Hij wilde handtekeningen van zijn coalitiepartners om ervoor te zorgen dat, zoals hij het had beloofd, het strengste asielbeleid dat er ooit geweest is in Nederland daadwerkelijk zou worden uitgevoerd onder deze regering. Maar die handtekeningen kwamen niet en toen heeft hij gezegd dat hij zo niet verder wil. Hij eiste een handtekening van zijn 3 coalitiegenoten en toen hij dat niet kreeg, stopte hij. En volgens sommige van zijn collega's is dat een roekeloze kamikaze-actie, zo zei de leider van de BBB. De leider van de VVV noemde het super onverantwoord en de leider van de NSC noemde het onbegrijpelijk. Er wordt nu overlegd wat er gaat gebeuren in Nederland. Het ligt voor de hand dat de ploeg van premier Dick Schoof aanblijft als demissionair kabinet tot er een nieuwe regering is gevormd. Wat het daadwerkelijk betekent voor de ministerploeg, de staatssecretaris waar wij mee te maken hebben, Zsolt Szabó, is dat hij demissionair is. Hij is aangesteld namens de PVV, de partij van Geert Wilders. Meer aanhoudingen in de zaak rond de overval op Aqua Casino. Op 23 maart vond daar een overval plaats. Gewapende en gemaskerde mannen gingen er vandoor met een geldbedrag. Enkele weken later, op 14 mei, zijn er meerdere mensen gearresteerd. Enkele mannen uit Santo Domingo en ook een Jamaicaanse man. En gisterochtend om 5 uur 's ochtends is een 42-jarige Curaçaonaar in de wijk Kanga thuis gearresteerd. Daarna werd er een huiszoeking verricht en zijn er verschillende spullen in beslag genomen. Het onderzoek gaat nog verder. Vergadering CBV en directie Wasserij Curaçao. Werknemers van Wasserij Curaçao hebben gisteren het werk neergelegd vanwege een conflict met de directie. De nieuwe eigenaar wil eigenlijk niet dat de vakbond CBV, die jarenlang de werknemers heeft vertegenwoordigd, nog een rol heeft binnen het bedrijf. Toen de vakbond daadwerkelijk naar Wasserij Curaçao ging om te overleggen over een nieuwe arbeidsovereenkomst, werd hen de toegang geweigerd. Dat liep uit de hand, politie werd gebeld, maar uiteindelijk staat er voor vandaag een vergadering tussen de vakbond en de directie van Wasserij Curaçao plaats, gepland om daadwerkelijk te praten over de nieuwe arbeidsovereenkomst.
Azul vraagt uitstel van betaling. De Braziliaanse luchtvaartmaatschappij Azul heeft vorige week uitstel van betaling aangevraagd volgens de Amerikaanse wetgeving. De reden voor dit verzoek zijn problemen die zich na de COVID-pandemie hebben opgestapeld. Ook zijn er verschillende reorganisaties die het bedrijf hebben achtergelaten met een instabiele financiële structuur. In 2024 werd aangekondigd dat Azul vanaf 9 december van het jaar verder zal gaan vliegen tussen Belo Horizonte, Brazilië en Curaçao. Het aantal werd toen verdubbeld tot totaal 4 vluchten per week. Ook wordt er gevlogen tussen Curaçao en Fort Lauderdale. Azul begon in 2023 met de route tussen Belo Horizonte en Curaçao. Wat er verder met deze vluchten gaat gebeuren is nu onduidelijk. Nu bekend is geworden dat Azul uitstel van betaling heeft aangevraagd. Ernstig ongeluk met auto. Rond 5 uur 's ochtends, gisterochtend, ontving de centrale van de politie een melding dat er een voertuig was omgeslagen op de Duvertboy-Nicolinaweg. De centrale stuurde direct een eenheid van de politie op Montanha naar de locatie om het ongeval te registreren. Er waren geen gewonden, maar het voertuig van het merk Alteza liep wel flinke materiële schade op, zoals te zien op de beelden. En de schade is vastgelegd door forensisch, die op dit moment de zaak verder afhandelt. En wat betreft de vluchten van Azul, waar ik net op doelde, er is nog helemaal niks bekend over wat de gevolgen zijn hiervan voor de vluchten. Dus geen bericht, goed bericht en gaat ervan uit dat mensen door kunnen blijven vliegen. Mochten we iets anders horen, dan laten we het weten. Even tijd voor een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten. 14 mei vond daar brand plaats in de Point Blanche gevangenis. En daarna zijn er verschillende maatregelen genomen. De minister van Justitie zet deze maatregelen op een rijtje omdat er wat haar betreft onjuiste berichtgeving is geweest. Zo is er als reactie op het brandincident van 14 mei verschillende overplaatsingen geweest. Het gaat allemaal om tijdelijke overplaatsingen voor het welzijn en de veiligheid van de gedetineerden. Zo zijn de mensen overgebracht naar de politiecel in Philipsburg en naar Bonaire. Wat betreft de buitentijd en recreatieve activiteiten benadrukt de minister dat berichten dat gedetineerden 24 uur per dag in hun cel zitten onjuist zijn. Alle gedetineerden hebben dagelijks toegang tot de buitenruimtes en degenen die hiervan gebruik willen maken kunnen dat zonder beperking doen. Dan zijn er maatregelen genomen op het gebied van rechten, privileges en onderwijs. En dat betekent dat de fysieke bezoeken tijdelijk opgeschort vanwege het gebrek aan een veilige ruimte om deze te laten plaatsvinden. Daarom is er nu een belschema ingevoerd, zodat de mensen toch contact met hun familieleden kunnen hebben. Deze regeling is vorige week gestart en zal verder worden uitgebreid, zodat elke gedetineerde die dat wil de mogelijkheid krijgt te communiceren. Daarna, als het mogelijk is, worden de fysieke bezoeken weer hervat.
En de minister benadrukt dat alle maatregelen in overeenstemming zijn met de gevangenismaatregel en in die zin legaal genomen. Dan gaan we naar Sint-Eustatius, want op Curaçao hebben we last van Sahara-zand. Maar ook op Sint-Eustatius is een waarschuwing uitgegeven voor Sahara-stof, aangezien een aanzienlijke stofwolk de hele regio beïnvloedt. Op 3 juli, vandaag, en op 4 juli, morgen, zal er nevelige lucht zijn, verminderde luchtkwaliteit en beperkte zichtbaarheid. De omstandigheden zullen naar verwachting daarna weer verbeteren. Inwoners met allergieën of ademhalingsproblemen wordt aangeraden waakzaam te zijn en de nodige voorzorgsmaatregelen te nemen. En dan terug naar Curaçao, want de selectie van het nationale voetbalelftal bereidt zich voor op de belangrijke wedstrijd aanstaande vrijdag om 7:30 tegen St. Lucia. Die wordt hier gespeeld in het SDK-stadion. Zondagavond kwamen de spelers aan en op maandag begonnen meteen de trainingssessies. Om 11 uur 's ochtends gingen ze voor een oefensessie naar de zee en voor de rest werd er in het SDK-stadion getraind. Het betrof een korte, maar intensieve training onder leiding van bondscoach Advocaat. Vandaag, morgen en ook donderdag zal de selectie opnieuw trainen, zodat ze klaar zijn voor de wedstrijd tegen St. Lucia. Dan gaan we voor internationaal nieuws naar de Dominicaanse Republiek. Die hebben bonussen aangekondigd voor de families van de slachtoffers van de discotheekramp. De regering van de Dominicaanse Republiek heeft gisteren aangekondigd dat zij voor een periode van in ieder geval 6 maanden een noodbonus zullen uitkeren van ongeveer $500 per maand aan de familieleden van de slachtoffers van de instorting van een discotheek in Santo Domingo. Daar kwamen in totaal 234 mensen om het leven. En een heel groot deel van de families, 205, hebben al financiële steun aangevraagd. En die zal vanaf volgende week worden uitgekeerd. Het gaat om een bedrag van 30.000 pesos per maand gedurende 6 maanden. En mensen moeten een noodformulier invullen. En 30.000 pesos is ongeveer $510. Voor de rest hebben de slachtoffers inmiddels heel veel civiele rechtszaken aangespannen tegen de eigenaren van de discotheek. Eén van hen, Antonio Espaillat, verklaarde op 23 april dat het pand altijd last had van lekkages en dat het nooit werd geïnspecteerd door autoriteiten. Hij gaf aan volledig bereid te zijn mee te werken aan een justitieel onderzoek. En volgens deskundigen is het duidelijk dat het dak van de nachtclub, de discotheek, is ingestort als gevolg van een overbelasting van de constructie in combinatie met gebrekkig toezicht. We houden het nieuws voor in de gaten en dat doen we morgen weer. Tot ziens. Het allerbeste. Dag.